Joeksig, de podcast waar wij in de 9 volgende afleveringen praten met de mensen achter Jokers, 250 werkende leden uit de vereniging. Maar in zo'n week als nu kunnen we eigenlijk alleen maar spreken met de 3 heren die voorop gaan de komende vastlovend. De leukste vent van de hele tent. Ook heet Prins Robert ten eerste, van harte welkom. Ook adjudante Martijn en Max. Wat ontzettend fijn dat je op deze hoge jeugden hebt willen aanschuiven bij de podcast. Op mijn eigen werk. Op eigen werk. Ik stond dan in de lift en ik dacht, ik kreeg even het gevoel dat ik moest gaan werken, maar dat is gelukkig niet het geval. Heb je een druppel bij je ook? Nee, ik heb een druppel niet bij me. Hoe weggegooid in de zin was een druppel om de deur open te maken. Nee. Ik ben hem kwijt volgens mij, geen idee. Nee, dat leed toe. Ze nog gaan surfen vandaag, nee, toch? Precies. Wie jij er toch? Heel goed. Echt heel goed. Veel vitamines slikken dat wel. Paracetamol aan de voorkant in plaats van achteraf. Pillen tegen dat ze gaan wie noemt ze dat ook alweer? Een koortslip kreeg met allemaal dat kussen ongelooflijk veel. Dus als ze dit goed prepareert, dan moet het lukken. En tussen de wien telkens een glaasje water. Dan red ik het wel. Dus ik voel me nog super fit. Dus nu zaterdag, zondag, maandag de 5e dag. Ik heb al eens gehoord van sommige dreespannen die nog de 3e dag al aan de prednison zoten, maar dat is heel nog niet het geval. En bij de adjudanten gelukkig ook niet. Toch? Energie genoeg. Zeker. Je ziet er ook behoorlijk fit uit en dat voor dag 5. Dus je moet ook nog wel even. Zeker, nog 2 weken. Nog 2 weken. Je ziet eigenlijk was net onderweg. Ja. Maar de fase ervoor was natuurlijk en zo lang. Kind ik ook eens meenemen, de luisteraars, naar het moment dat je de vraag kreeg van de Vors. 16 september was op een maandag. Ik had eigenlijk vredendag, maar ik kreeg een vergadering in de agenda ingeschoten van mijn collega veiligheidsoverleg. Nou, daar moest ze gewoon naartoe. Want er stond tijd dan ook niet bij waar het over gaat, maar dat is belangrijk genoeg om door daar naartoe te gaan. Dus ik ben op de fiets gestapt om iets voor 4 uur. En om 4 uur kwam ik binnen in vergaderruimte 0.1. Dat is onder mensen die heel wel eens zien geweest, die weten dat, bij de balies van de paspoorten en de rijbewijzen. Want we zitten in het stadskantoor. Ja, we zitten in het stadskantoor. Ja, ze gaan niet erbij gezegd. Prachtig goed zicht trouwens. Ja, mooi. Zo'n dat een podcast is, maar goed. Ja, nou ja, goed. En ik kom de ruimte binnen en door was mijn collega al aanwezig. Achteraf zoet hij in het complot, blijkbaar. Hier link allemaal. En ik ging er zitten en hij ging zich ook zitten. En op een gegeven moment kwam de voorzitter van Jokers voorbij. In dit geval Roel Versleijen, directeur van Antares. Die komt wel eens dukker in het stadskantoor. Dus er ging bij mij geen alarmbellen af. Die zag me zitten, die kwam binnen, ik gaf me in een hand. En die ging zich ook zitten. Ja, zei mijn collega, dat is part of het onderwerp wat zo meteen besproken gaat weer. Ik denk, oké, dan ga je het dus over Antares. Er zal wel iets zien en dat moet opgelost worden. Nou, nog steeds geen alarmbellen. En mijn collega ging koffie halen en die bleef heel lang weg. En ik zoet gezellig met die hier Versleijen te praten over de gemeente, waar hier natuurlijk ook gewerkt heeft. We zijn een paar jaar collega's geweest. Over Antares en ook over de vastelovenden en over Jokers. En op een gegeven moment denk ik, ja, wat duurt dat toch lang met die koffie? Dus ik tik op mijn telefoon om te kijken wie laat het is. Hoe het ergen is, een klein beetje. En het was precies 11:04. En op dat moment holt die hier Versleijen een keertje uit zijn tas met aan de ene kant een afbeelding van de Jokers aan en hij schuift het zo naar mij toe. En ik weet nog dat ik toen dacht, ach, wat leuk. Ik kreeg een uitnodiging voor de leedjeswolvens. En toen pakte ik dat keertje op en toen zag ik dat er een tekst op de achterkant stond. En ik draaide het keertje om en toen stond er Den Haan Ruptig, Vors Juxius de 11e. Ja, en op dat moment toen ging het helemaal mis met mij. Compleet. Ik stortte volledig in. Maar ik kost niks. Want tante Annie was niet een rijbewijs aan het rollen. en er was best wel druk bij die publieksbalies. Dus er kost niks met die emoties doen. Helemaal niks. Nou, de Vors zoog dat ik het best wel moeilijk had. Dus zag ik gewoon wel even een glaasje water rollen en een tas koffie. En dan ben ik zoet terug.
Er is denk ik 5 minuten weg geweest. En in die 5 minuten stort in principe die wereld in. Maar is het fantastisch. Wat stort er dan precies in? Nou ja, wat stort erin? Qua emoties stortte ik volledig in. Ik heb er 5 minuten als een klein kind zitten burken. Alleen. Het was verschrikkelijk. En aan de andere kant een heel euforisch, fantastisch, heerlijk, warm gevoel. Dus ik kwam terug en hij zag nog steeds dat het niet goed ging met mij. Het is, blief rustig, doorblieven. Maar wat maakte dat het moment zo emotioneel was voor? Oh, ja, wat maakte dat zo emotioneel? Omdat ik ook meteen terugdacht aan momenten dat het niet allemaal even lekker ging in het leven. En dat ze dit dan mogelijk gewoon meemaken als een van de weinige mannen uit Venlo. Want laten we eerlijk zien, het is maar voor heel weinig mannen, mensen, die mogen dit doen. Dus dat boetste even tegen elkaar aan. Dat is niet erg. Dat huurt volgens mij bij dat moment. Ik heb inmiddels gesproken met veel andere hoergeden die precies ditzelfde hebben gehad. En ik had meteen 100.000 vragen. En de paniek sloeg toe. En wie moet ik dan dat doen? En wie moet en zo? Nou ja. En de vorst heeft me op mijn gemak gesteld. En heeft op dat moment ook gezegd van... de komt dadelijk in een warm bad terecht. Het bed is gans gespreid. Er komt een fantastische begeleidingscommissie. Maak je geen zorg. Alle vragen weer beantwoord. Alles wordt opgelost. Ja, we kunnen nu de conclusie trekken dat het inderdaad gebeurd is. Want wie ze dat bij Jokers aanpakken... Dat is niet normaal. Nou, en s'avonds heb ik hem gevraagd. Want van die 100.000 vragen zien er 2 die heel snel beantwoord moeten worden, denk ik. Binnen 24 uur. Want je moet het racepan rond zien. Geboren zien, dat zo mooi uit. Precies. En ik had deze 2 hier, die zoten al in de kierbus. Dus dat was niet zo moeilijk. Ja, altijd al. Dus dat was niet zo moeilijk. Ach, ik heb wel eens een grapje uitgehoord met iemand anders. Van, misschien gijst tegen het wel weer adjudant of zo. Dat is natuurlijk achteraf niet zo netjes. Maar nee, die 2 altijd. Altijd al. Ja, dat is nooit veranderd. Wie heb je als eerste gevraagd? Max. Want die was in Venlo. Want Martijn, die is ook in Shanghai. Dus dat was een beetje Shanghai. lastig. Het onmetelijke Jokersriek. Het onmetelijke. aan de westflank van het onmetelijke Jokersriek. Zoals de Oostflank, denk ik. Oost. Ja, dit is maar bosse zits. Maar in ieder geval Oost. Daar Venlo. Ja. Als ze gek doen is. Dat is nog 5 dagen. Nou ja, ze mogen me corrigeren. Max, vertel. Dit is wel een hele grappige. Achteraf ging er bij mij wel wat dagen. Ik zal ook even uitleggen waarom. Ik kreeg een telefoontje van Vos Joksius als voorzitter, aangezien ik ook in de rol van 11 zit en bestuurslid ben. Want ik wil vanavond even bis om 8:30 toe, want ik wil even wat met je bespreken, want ik ben eigenlijk niet tevreden over de CD-hoes. En, als voorzitter van de PNP, als voorzitter ook van de verantwoordelijkheid. PNP, een week daarvoor verkozen. Dus toen dacht ik, oké, ja, maar dat is eigenlijk best gek. Want 10 minuten daarvoor had ik namelijk... 10 minuten, echt serieus? De Mark Hurkens, de ontwerper van de CD-hoes aan de lijn... voor wat PNP-zaken van Jokers. En dat hij zag van, bij het ophangen zitten... maar ik ben nog bij Antares geweest. Toen kwam ik de voorzitter tegen, Paul Versleijen. En die zei, ik heb de CD-hoes gezien, ik ben laaiend enthousiast. Maar dat wist de Vos natuurlijk niet. Nee. Dus toen dacht ik, oké, dit is vreemd. En ik had een vergadering in het stadskantoor voor de Venlo-beker, waar ik in de werkgroep zit. En toen zei ik ga er eerder weg, ik ben om 8:30 toe. Prima. En toen om 8:30 geen Vos die aanbelde, maar een Robert die me niet aankeek, meteen naar binnen liep met zijn iPad. En ik wilde dich wat vragen. Ik zit het zelf in het project en kantoormeubilair. Dus ze zei, ik heb wat informatie nodig over het stul. Ik wil wel even kijken of sticht er iets met kind. Maar was toen ook nee een antwoord geweest dat de Vos kwam of dacht je... Maar toen was het dat toveur dat ik dacht, iets klopt niet. Hij kijkt me niet aan. Hij stormt naar binnen. Ik heb meteen op de bank zitten. Hij pakt de iPad, ziet dit stul voor mij en ik kijk Vivian en oké, nee.
En hij swipte door naar 4-5 stul. En bij het zesde pleetje kwam de haan voorbij. Oh nee, dat is nee. Oh jawel. En toen had hij dus een foto gestuurd. Daarachteraan de haan de ruptig. En toen keken Vivi en ik elkaar aan. We keken elkaar aan. Echt? Ja, echt. En toen zag je van, ik stond op, dus ik zit al 3 uur te stuiteren wie een idioot. En ja, ik zeg ja, natuurlijk. En ja, toen hadden we eigenlijk maar 3 kwartier om door iets mee te kennen. Want wie wist dat Flip, de zoon van Max en Vivi, die kwam terug van de hockeytraining om zo rond 9:30. Dus we hebben een recordtijd. Echt serieus 2 flessen, bijna 3 flessen wien nog binnen geharkt. Even geprozen en Flip komt binnen. En dan ziet dat tafereeltje aan en die zegt van, jongens, het is maandagavond. Ja, en toen heb ik geloof ik iets bedacht dat ik promotie had gemaakt op het werk. En dat was prima. Normaal gaat zo'n jong dan gewoon gezellig naar zijn eigen kamer of zo. Nee. En dat is ook heel gezellig, want het duidt altijd. Hij bleef zitten. Nou, dus zit je nog op dat kostte niks. Ja. Dus we kosten er niks aan doen. En de dag daarna zien Max en ik, wie toepasselijk nog Delta Venlo gefietst, om 1:30 's middags. En toen was deze vriend aan de beurt. Shanghai zeg je. Shanghai. Toen je het vliegtuig instapte, had je toen het idee van... Kim, ik vandaag deze week wel eens iets geks gevraagd weer. Ja, ik wist dat het ook zo zeggen, meestal op reis gebeurde wel eens gekke dingen. Maar nee, dit was totaal... deze zoek ik echt niet aankomen. En vooral omdat het feit was dat het bij mij was het service. Ik zou te eten met een collega. En Robert belde. Ik denk, ik ben morgen pasjeur. Ik denk, waarom belt er nou? Misschien weet hij niet dat ik in China zit. Maar ik heb me wel eens dukken vergist met 10 uur. Dat klopt. Dus ik noem aan. Ik zeg, ik zit in China. Ik zeg, is het dringend? Ja. Ik zeg, oké. Want wanneer zult je terugkomen, hè? Sorry? Wanneer zult je terugkomen uit Shanghai? 10 dagen na dit telefoontje. Oké, dus dat kost niet wachten natuurlijk. Nee, dus dat ging ook niet. Dus ik ben even weggelopen. Maar ik heb wel meteen gezegd dat er niks met de kinderen Er is niks met de kinderen. Ja, precies. Dus ik ben weggelopen. En toen kreeg ik dus de vraag van... Wilstig, mijn adjudant weren. Nou, daar heb ik geen nanoseconde over denken. Dus het was meteen ja. En ook net zoveel vragen, maar ik wist ook, die kreeg ik toch niet beantwoord nou. En mijn hoofdgerecht werd geserveerd. Weet je nog wat dat hoofdgerecht was? Zeker, het was een heel lekker stukje oshaas was dat. Ja. Dus we waren inderdaad alvast gewoon hoe eten voor mijn verjaardag. Dus toen na het eten zien we nog een hele mooie rooftopbar geweest aan de Bund in Shanghai. En om 12 uur was ik jeurig. Toen ik gevraagd werd, was ik nog 44. Dus, en 3 uur daarna was ik 45. En aanstond adjudant bij Prins Robert I. En toen had de 10 dagen er niks mee gekend. Ja. En wij eigenlijk ook niet. Want we was eigenlijk samen die voorbereiding starten. Maar de week daarna, een dag voordat hij terug zou komen, was die eerste vergadering met de begeleidingscommissie gepland. 's avonds laat, 9 uur. Dan is het in Shanghai 4 uur 's nachts. We hadden nog zoiets, bel maar in. Maar dat heeft er toch niet gehoord. Het was veel te laat. En toen hebben we bij Amos Toes van de begeleidingscommissie gezeten. En door hebben Max en ik zeg maar, voor het eerst kennis gemaakt met de heren die dat proces begeleiden. En door hebben we ook het... ik mag er niet te veel over zeggen wie dat gaat. Maar in ieder geval, door is ons uitgelach wat de komende 5 maanden gaat gebeuren. Dat is ook een heel mooi moment. En, ja, we kennen de mensen van de begeleidingscommissie natuurlijk heel erg goed. Die wisten dit al lang. En toen is de reis begonnen. En de dag daarna hadden we afgesproken. Dan zien we met z'n drieën. Dan gaan we 's avonds bijeen zitten. En vulde toen ook voor het eerst misschien echt? Nee, nog niet echt, omdat Martijn er niet bij was. Nee, maar ik bedoel, wie je met ons de octree was voor het Ja, eerst. nou ja, ik had ALV, ledenvergadering van de hockeyclub. En toen ben ik bestuurslid, dus ja, dan had ik wel een probleem. Maar toen dacht ik 's middags, oké, dan bel ik zo de voorzitter, Jeroen. Dan zeg ik wel tegen de voorzitter dat ik door mijn rug ben gegaan. Maar ik ga er wel even naartoe. Dus ik ben gegaan om 8 uur. En om 8:45 ben ik naar Jeroen toegelopen op de ALV in het clubhuis. En tegen Jeroen gezegd van Jeroen, de pienstillers zien uitgewerkt. Ik kan alleen nog maar strompelen. Een van mijn beste acteerprestaties ooit, denk ik. En ben terug naar huis gereden, door zo te zee al in de keuken. Toen kwam ik binnen, door is ze dan, door is het niet, Prins. En volgens mij heb ik toen een oor gebeuk.
En Vivienne was er ook bij. Dat was een heel mooi moment. En eigenlijk was dat het moment dat ik dacht... En nou ga je het beginnen. Dit is echt... Maar toen sloeg weer de chaos bij me toe. Ik heb echt vergaderingen gehad met mijn adjudanten en met Vivienne, maar ook met Suske van Vivienne en met Suske van Martijn, want die hebben we er meteen bij betrokken. Dus moet Vivienne dat allemaal alleen meemaken, dat is helemaal niet leuk. En dat ik dan thuis kwam en dan belde ik Max of Martijn, hebben we dit nu al en dit nu al en dit nu al? Ja, en dat die zag van, dat hebben we net toch besproken? Maar ja, dan had ik dat wel gehoord, maar niet opgeslagen. Want het was zoveel informatie dat het Dreemond gedeurd bij mij, voordat ik echt geland ben. En dat ik enige structuur kost aanbrengen in de complete chaos in mijn kop. Maar ja, ook dat huurt erbij, huur ik wel eens dukker bij mensen. Ben je het ganse Prinsberen? Ja. En dan hadden we nog veel tijd. Ja. Hè? In lang september was lovend laat. Dus ja, dat is dan wel 154 dagen, precies. 5 maanden dus. Maar gelukkig zien deze twee hier die zien wat rustiger dan ik. Behalve het overzicht. Die hadden absoluut het overzicht. En, Iets minder drama. Nee, maar wat ze dan dacht ik... Iets minder drama. Dat is ook een acteur, hè? Nee, maar wat ze dan dacht ik... we moeten dat nog regelen, we moeten dat nog doen. Dan kwam ik op een vergadering en had ik een liesje gemaakt. Dat hebben we al geregeld. Is al lang gebeurd, jong. Kunnen door naar het volgende. Dus langzaam kreeg ik steeds meer het gevoel van... dit gaat eigenlijk best wel lekker. En ik kan wat meer gewoon loslaten en mij... Eigenlijk, waar ik dan ook voor ben, me bezig kon houden met het verhaal. Wat wil ik gewoon vertellen? Dat is iets waar je ook eigenlijk vanaf het begin mee bezig ziet. Ja. Op een gegeven moment leep ik door een was. Ik had wel wat, maar dat vulde niet goed. Toen ben ik een broertje gaan eten met Vivienne in de stad. En Vivienne... Ieren toekomst kwam met het idee van het hert. Dit moest een prins weer de spreek uit zijn hert, want dat is het beste. Geen ingestudeerde teksten. Gewoon spreek uit zijn hert, man. Daar ben je goed in. En door ga je het met hert. En daar heb ik een paar dagen over nagedacht. En toen kwam ik vanzelf, samen met de adjudanten, op... dat met vastgelovend dat hert sneller gaat kloppen. En dat we willen dat iedereen meeduidt op de hertslag van de Venlose vastelovend. En zo is dat langzaam uitgebouwd. En in een later stadium kwam door het stuk bij... dat het niet doet maakt waar ze woont, welke taal dat ze spreekt. Dat het niet doet maakt wie dat ze de roet is. En dat het vooral niet uitmaakt weer de nevendigheid en weer van de geld. Ik heb dat stuk nou al een paar keer teruggehuurd bij anderen. Dus dat is wel blijven hangen. En ook dat vastelovenshert, dat zussen bij ons ook terug. Social media heel veel. Dus ja, ik denk dat het... We hebben er echt goed over nagedacht. Heel druk over gehad. Het ook uitgetest bij de dames. Van wie valt dat nou? Ook in de begeleidingscommissie over gehad. En nou ja, ergens in december hadden we het definitief vastgesteld. Waar dit dreespan voor tijd. En wat we willen uitdragen. Maar dan is het december. Dan is 15 februari best nog een tijd wachten. Ja, maar dan is eerst kerst. Dat is lekker. Je kunt ze even gans losloten. Dacht ik. Maar no kerst ontstaat ook een beetje dat prinsenrooi in Venlo. Dat begint dan los te gaan. Wie volg je dat? Dat begint eigenlijk pas na nieuwjaar. Ja, de eerste soort van nieuwjaar dan... Nou, met een hoogheid begin oktober al. Ik had echt het idee dat hij gewoon prins op de kop getatoeëerd had. Dat iedereen het door had. En... Ja, soms heeft ze dat. En dat is echt onzin. Want eigenlijk hebben we het... denk ik bij 95% tot aan de hoofdbal wist het gewoon niet. Als die roemruchte club, de Prinsenrooiers... Als die op de zaterdag de Vors een appje sturen met... wij weten het dit jaar gewoon echt niet. Als Sef Derks dich een appje stuurt van... de en de buurt het. En ik speelde dat spelke dan gewoon mee. Ik zeg ja, want de hint kan door en door op slaan. Dus ik heb met Sef een beetje lopen pingpongen. Ik heb hem zondag gezien bij Prinsenkruis, bij de Alprinsen. Mijn excuus door voor aanbod te bieden. Maar heb ik fijn om de tent geleid. En
als die het dus ook niet weet, met zijn jokosologen, ja, dan hebben we het gewoon goed gedaan. En als vrienden, door was ik het meest blij mee. Maar had Martijn iets moeilijks meegedaan. Ik begon normaal voor het hofbal altijd eerst bij Martijn eten. En toen. Dat hebben we gewoon door laten gaan. Echt wel? Ja, zeker. Maar zonder ons. Dus op een gegeven moment waren Niels en Anne en Robert zou dan komen. En Peter en Julke. En 2 dagen van tevoren belde Peter mij van... Is het goed als Loekje en David ook komen? Ik zeg, gezellig, laat die ook maar komen. Dus ik had de macaroni had ik ook klaargemaakt op donderdagavond. Ik had een briefje geschreven van Leef Vrienden. Ik ken er niet bezig, maar ik heb een hele goede reden. Laat het smaken. We zijn er dadelijk op de hofbal en had het nog even stil. Dus, toen wist de zee... Toen wist de zee in principe optimaal. ook al, ja, dan ga je het rondzingen. Ja. En we gingen dus alle molens, die werden dan ook niet gebeld voor dat je dat goed genuurd ziet. Dus eigenlijk is dat een tip die wij net erin kunnen geven. Leef 10 levens, zoals dat eigenlijk altijd gedaan is, ook in die voorbereidingen. Doen gewoon geen gekke dingen, gewoon niks afzeggen. Gewoon dat gewoon volhouden. doen, ja. Dus die gingen met een... En dat vond ik eigenlijk wel mooi. Met een heel bijzonder, speciaal gevoel... Zien die naar de hofbal gegaan, zaterdag. En ja, dat raakte me wel. Ik heb het er nog op de hofbal met over gehad. Dat het gewoon een heel mooi moment is geweest voor familie en vrienden. Dus ja, prachtig. Dat leeft in leven, ga ik vooral door met alles wat er normaal is. Dat liet me voor een bestel in de rood zit. Half september gevraagd wordt. Er zitten nog 4 man tussen. Ja. En zoveel vergaderingen. Ja. Leedjes over een pronkzitting 11 van 11. Ja. Ga er maar staan. Ja. Nou, dat is waar. Niet een rol ook. Hè. Nog 9 jaar re-intractie voorgezet mogen hebben. De overstap gemaakt naar PNP. Dus ook met nieuwe mensen, ander gevul, andere taken, andere werkschema's, et cetera, et cetera. Dus ja, dat was even aanpoten. Maar aan de andere kant, aan de ene kant hebben ze bestuurslid, denken ze dat ze wel wat gezien hebben in 9 jaar tijd. Maar als ze dan in dit traject komt, dan is het echt totaal anders. En waarom is dat ook? Omdat je moest nadenken over een huishouden. Je moest nadenken, we hebben dan pubers, een dochter van 19 en een zoon van 17. Die nemen je eigen nood. En die doen precies waar ze zin in hebben. En dat komt altijd precies op het verkeerde moment. Op het moment dat wij iets willen afspreken of organiseren. En daarbij moest nadenken over die munt, moest nadenken over dat. En dan maakt het dat zoveel specialer dat ze dan dicht is dan degene die, of wij zien dan degene die daarover gaan. En dat is, maar voor alle andere vergaderingen is dat wel een pittige jaar. Ik weet nog dat we zo te vergaderen. Meestal waren ze bij Martijn in de keuken, dan Zuidnemers zich ook. Als mijn kinderen slopen die ook. Dus ja, dat is ook ja, fijn. dat Dat was altijd op een maandag en een dinsdag heb ik altijd die kinderen. En dan, die gingen naar bed, ze kwamen binnen. Die hebben geen moment iets doorgehad. Nee. Ja, en toen was Vivienne er ook bij. En toen belde Patoen via FaceTime. Oh. Ja, zeg Vivi, wat moet ik nou doen? Want dan ziet het dat ik niet thuis ben en dan moet ik dat weer goed uitleggen. Ik zeg, ja, gewoon opnemen. Dus Vivi heeft opgenomen en de telefoon heel dicht tegen het gezicht aangehaald. Dat Patoen op een gegeven moment ook vroeg, ja, mam, waarom hebben ze de telefoon zo dicht bij de kierbus? Ach, schat, ik heb de geer dicht bij me. Dat soort onzin. Nou ja, en zo zien er nog honderden voorbeelden te nemen van dingen die in dat traject voor ons best spannend waren, maar gewoon heel erg leuk achteraf. En dan zit ze aan de eettoffel bij Max en Vivi Toes op een verjaardag. En neven mij zoot de schoenpap van Max, vader van Vivi. Prins, 1994. Prins, ja, Wim Doné. Dus ik dacht, dit is wel een tof moment om Wim eens even wat te vragen over zijn jaar. Dus ik heb hem van allerlei vragen gesteld en de rest kreeg het allemaal mee. En die vertelde. En denk aan... ik heb toen heel erg aan mijn familie ook gedacht. Want anders zussen die nee, 2,5 week. Ik denk, ping, onthaalde. Goeie tip. Dus ik heb op zaterdag... vrijdagavond was het intern voorstellen bij de Vos. En toen heb ik Wim even in het zunke gezet. En ook gezegd van Wim, ik vond dat zo'n fantastisch moment. Dat sticht mij allerlei zaken aan het vertellen was. En de hes nooit in de gaten gehad dat ze het had tegen de nieuwe hoerigheid in 2024. Was een hilarisch moment.
Je hebt het dan over die emoties ook. Je hebt allemaal al redelijk wat vastelovende gevierd. Had je een idee van niet alleen het ontvangst, maar ook wat het met zichzelf zal doen? Dat je deze rol moet vertolken? Ja, als ik meug, adjudanten. Ik heb een microfoon, maar... Dan geef ik Geert het woord aan de adjudant. Ze zien het inmiddels gewend. Ik kan nu al na 5 dagen zeggen dat het zonder enige twijfel de mooiste tijd van mijn leven is. Dus het mooiste wat ik ooit heb meegemaakt. Maar kun je dat eens uitleggen? Kan ik dat uitleggen? Het ene moment is nog mooier dan het andere. Het moment van uitkomen. Ik was dus gek genoeg niet nerveus. 's Middags wel. Bij het intern voorstellen aan de Rood van 11. Toen stond ik 10 seconden van tevoren compleet te shaken. Maar dan komt ze de hoog om. En doorstijdt dan iedereen. En vanaf dat moment vulde het zo goed. En het enthousiasme was door. En ik heb er wel eens over nagedacht van wie gewoon mensen reageren. Oh ja, tof jong, leuk. Dat weten we allemaal. Maar de reacties van zaterdagmiddag en zaterdagavond en ook de zondagmiddag in de Maaspoort, die zoten op een ander level. Op de een of andere manier dat iedereen tegen dich zegt van, maar jong, het is dich zo enorm gegund. En de kind dan aan een zien of dat echt meent, ja of nee. En ze mijnen het allemaal. En dat realiseerde ik me toen ik zondagavond toeskwam van non de ju. Dit had ik niet verwacht. Dit had ik echt niet verwacht. Dat het zo mooi zou zien. En zo fijn en zo hertelijk. En er zien ook geen uitzonderingen op. Ik weet niet wat dat is, maar... we hebben een mantel om ons warm te houden. Maar ik heb nooit het gevoel dat we de ganse stad om ons heen hebben. Die ons warm houden. En, tenminste, ik weet niet wie jij dat vult. Ja. Maar ik vind dat heerlijk. Is dat ook wat bij Ogles doen? Ja, zeker. En voor mij wel speciaal. Wij zitten samen in het honkbalcomité. Dus we hadden ook echt heel bewust de keuzes gemaakt om echt iets te veranderen op het honkbal. Dat was toen ik in het honkbalcomité was dat echt een drijfveer. We moeten dingen veranderen. We moeten dingen anders doen. Maar toen wist ik natuurlijk nog niks. Want in mei en ergens hebben we al wat veranderingen doorgebracht. Maar dan komt dat in september die vraag erbij. En dan ga je denken, oh wacht, maar dan zien we dadelijk de eerste die ergens anders uitkomen in de zaal dan andere jaren. Dan hebben we met een totaal ander decor te maken. En dat vond ik heel erg speciaal. En dat kwam dan ook goed bij het uitroepen. Ik moest me nog wegmoffelen natuurlijk. Dat hebben natuurlijk. Vertel even wat er toen, of moest je dat niet zeggen? Ik denk het wel. Zeker als onze presentator ook altijd gardecommandant is. We kwamen met de rood op. Op vrijdag hadden we dat geoefend. Dat we keurig 5 en 5 aan de voorschoenen zo stonden. En dan ging hij het pruitje doen van het uitroepen. Had je dan nummer 1, vrees, et cetera, et cetera. Maar vrijdag, zaterdagmiddag intern voorstellen. Toen kwam ik uit het rieken met de kraag en de muts op. Toen dacht de rood, maar dat gaat dus niet zo gebeuren. Want in dit decor kost ik niet zomaar weglopen. Dus, veel leeg op de bühne. Dus toch even de rood bij in het midden gestationeerd. En door ben ik achter weggelopen. Nou, de muts afgedaan, kraag afgedaan, rood-zilver afgedaan. En Richard Hovers mij naar onder begeleid. En dan gaat ze met een trap naar onder. Dan komt ze in de artiestenfoyer. En op dat moment zoten de gader nog heel even, nog 1 minuutje te relaxen. Dan de zaal te gaan betreden, om op te gaan holen. En ja, deze is legendarisch en ik zal hem nooit vergeten. En ik kom de aanlopen, ze zien Richard Hovers best wel doorstappen, zo de huurstanden. En er komt er nog iemand achteraan. En toen keken ze meegaan, zonder kraag, zonder muts. En de eerste en de eerste reactie was...
lekker pik. En dat vond ik zo fantastisch. Lekker pik. En toen de deur door, trap omhoog. En toen kon ik me volgen bij Urtwier. Ja. En dan sta je er een beetje te razelen op dat balkuntje. Want toch kwamen we goed. Maar dat was zo'n fantastisch ruig moment. Ja. Dus, en de horst ook, omdat ze midden in de zaal uitkwam. De horst wat geroezemoes. Dus wat aanwijzingen van adjudant nummer 1. Noor van Fijns. Oh, die huur ik toch. Noor van Fijns. Ja. Is dat een oorsprong van nog? Nee, toevallig. Ik heb lang bij de Ronde Toffe gezeten. Een aantal jongens door een hechte band mee opgebouwd. We hebben ons de Noor van Fijns genoemd. We hadden van de mooie dingen van het leven. En daar zitten toevallig ook 2 alt-adjudanten bij. Dus Martijn Hendricks en Jos Schipmans. Die dus ook in de laatste jaren in het racepan zoten. En we zijn in november nog op reis geweest. En daar hebben die 100 oet verteld over adjudantschap. En wat ze leuk vonden, wat ze niet leuk vonden. En ik heb ze nog niet eens over voeden. Dus het was heel erg speciaal om dat op die manier ook mee te krijgen. Ja. Maar dan op een gegeven moment, zo'n hofbal, dat lijkt me een eindschakeling van hoogtepunten, wie me daar wel eens in een heel goed cliché kent benoemen. Maar dan moet ik op een gegeven moment ook nog hoesten. Maar dat lijkt me toch een druim die eindeloos moet deuren, of niet? Ja, maar dat duurt ook eindeloos. Want zondag begint het weer opnieuw. Ja, we zien nog even door de residentie gegaan. En ik geloof dat ik om 3:30 even naar de wiel te kijken. Hè? Zo noem ik dat altijd. De uitzending van de wiel. Een toffe uitzending. Dus Wiel Hermans wederom perfect gedaan. Daar hebben we nog gekeken. Langzaam kwam de ene puber naar een andere kwam binnen. Nou, die hadden een hele leuke avond gehad, kan ik je vertellen. Dus we zien om 3:30, 3 uur denk ik, zien we gegaan. En toen kwam ik toe en ik nog een keer rustig kijken, zonder geluid van pubers om me heen. Dus ik ben denk ik rond 4:15 onder bed gegaan en 's morgens om 7:30 ging de wekker. Dus dat ging eigenlijk gewoon door. En zondag is een heel druk programma. Dus er is bijna geen momenten dat ze er echt goed kunnen stappen. Het gaat gewoon nou door tot en met als woensdag. Dat is gewoon een gegeven. Dus ja, dat is prima. Daar kreeg je ook adrenaline van. Tenminste, zo werkt het bij mij. En daar ga je gewoon door. Trouwens, de verzorging is optimaal. Niet normaal. Ik heb er wel aan moeten wennen op de eerste 2 dagen. Dan zit ze in een auto en dan komt ze aan op de plek. En dan stapt ze zelf uit. Ja, terug de auto in. Nee, mag niet. Nee. De inspiciënt maakt de deur voor zich open. En dan krijgt ze een signaal dat ze uit mag stappen. De mag zelf niet de mantel omdoen. Dat wordt gedaan. De prinsenmuts mag ze nooit zelf afzetten. Dat wordt gedaan. De mag de scepter nooit onbeheerd achterlaten. Allemaal. Is al een keer niet gelukt. Maar dat is gelukt. En toen heb ik de scepter van een adjudant in de hand gehad. Maar oké. En die gardisten, die doen alles. Die spreken echt de ganse tijd ook aan met hoe gaat. Dus als een gardist is, dag, hoe gaat het goed met toch? Fijne dag, hoe gaat? Wilt je nog wat drinken, hoe gaat? Dit huurt wel bij het spel, bij het theater. Hè? Want laten we eerlijk zien, het is theater van het leven. Hè? Het ziet er allemaal heel erg goed. Het is zoveel gedaan, maar er huurt ook wel een stuk theater B. Dat is dit gedeelte. En dat moest ze in mij gewoon, want anders dan werkt het niet. Die gardisten, die doen dat ook. Dus die willen dat ook terugkrijgen van dich. Dus nu vind ik inmiddels het zo fijn dat ik bang ben dat ik op als woensdag dat ik een half uur bij mijn deur stond te wachten voordat die werd opengemaakt. Of dat Twan Thomas morgens met het fris gewassen wit uit de stomeriekump. Nee, dat moest ze dan weer allemaal zelf doen. Geniet er vooral nog heel even van. Althans, heel even, wie pas net onderweg, halverwege die eerste week. Hoe kijk je nog het meeste naar uit? Goh, ik heb me voorgenomen, ik kijk 's ochtends. Zoals ik naar bed ga, kijk ik wie laat ik opgehaald weer. En ik ga me niet te druk maken over het ganse programma, want het is niet te beschrijven hoeveel dingen er in het programma staan. En dat zien alleen maar hoogtepunten. Maar het zien ook hele mooie kleine momentjes. Ja. En dat hebben we ook geprobeerd om heel veel kleine intieme momentjes. Want de Zustien, ik zie mijn kinderen bijna 2,5 week niet. De Zustien vrienden, heel weinig en familie. Dus we hebben ook heel veel momentjes ingebouwd dat we ze wel eventjes kunnen zien. Dus dat zijn de momenten waar ik dan ook extra naar uitkijk. En voor de rest is het, ik ben op de trein gestapt en die gaat
keihard door. En iedere dag is gewoon daarom. Ik stond er heel blanco in. Het is iedere dag een verrassing. En het is, dat moest gewoon geneten. Is iedere dag een verrassing? Ja, ik is dat ganse draaiboek wel gewoon doorpluizen, maar dat verandert constant. Of hoe te kop leren wat ik gedaan had. Het gaat geen zin. Het totaal geen zin, want iedere dag krijgen we weer een nieuwe versie en staat er weer wat anders in. Dus ik denk, ik zie het wel. Ik zeg, ik moet vanochtend werden we om 10 uur opgehoord. Nou prima, dan ben ik om 10 uur klaar. En morgen weer weer erop gehoord. Ben ik dan ook, nee, morgen trouwens niet, gelukkig. Morgen iets later, ja want we hebben een... loop maar. Oké. Dus ja, Martijn zag het net al. De kleine momenten. We waren, zo klein was het niet, maar we waren gisteren bij Maria Auxiliatrix. Die doen dat al meer dan 40 jaar. En dan komen wij naar de berg. We brengen de vastelovend naar uur toe, omdat ze niet meer de stad in kunnen komen of naar een zittingsavond kunnen komen. Dat was heel mooi om te zien. Dat ze de mensen... toch dat vastelovensgevoel kunnen brengen. Beginnen te lachen. Met zich willen dansen. Er zo de mevrouw had net 2 weken ervoor zijn broer verloren. En had er eigenlijk niet zoveel zin in. En was ook behoorlijk down. Dus ik ben dan even gaan zitten. Ben Venlo Stedje gaan zingen. En na een half minuut begon ze langzaam mij te zingen. En na een minuut zo te lachen. En dat vind ik van die mooie kleine momenten. Gisteren een bezoek gebracht aan een mevrouw dat niet meer het bed uit kan. Wat helaas, denk ik, de laatste periode van haar leven in is gegaan. Daar hebben we heel even mee gepraat. En dat vertelt dan over wie het vroeger vastelovend vierde. Hoe is orde gegeven. Die mensen nemen dit wel mee. Ook al is het leven dan nog maar heel kort. Maar ja, dit wilde deze mevrouw, die wilde dit echt. Daar is ze stil van, onder de indruk van. Maar dit huurt wel bij dit theater van het leven. Ook deze momenten. En dan een uur later, dan sta je zo bens op een prachtige locatie in Hessen. Een heel chic diner. Een dag later, vanavond, de seniorenzitting, waar ons familie voor een goed deel aanwezig is. Dat hebben we ook zo geregeld. Dat is zo'n moment dat die samen zien. Dat we niet bij u aan tafel zitten, maar we kunnen ze wel dit gans niet aankijken. Volgende week de zitting van de Miobeam. Daar heb ik heel veel zin in, want mijn moeder is toch gewoon sinds 1 november. Heeft het verschrikkelijk naar haar zin door. Dus daar gaan we echt met de boeren een flink feest van maken. Ik kan nog wel even zo doorgaan. En dan moet de vastelovend ook beginnen. Dan moet de vastelovend nog beginnen, ja. Is dit wat jij, als je dan Max nog heel erg naar uitkijkt? In zoverre, ik weet het programma wel, grotendeels. En die kleine dingen niet, want die plant ze zelf. Maar we ook wel naar uitkijken. En dat merken we ook, dat iedereen wel zijn hert openstelt. En dat weer met dikken. En dat hopen we nog veel te zien. En daar hebben we ook, zeggen we ook, van deel met ons op social media, waar ook vastelovens van openheid. Ja. Want dan kunnen we ook zien, dat is precies wat wij proberen te doen. En dat willen we ook alle andere mensen meegeven. Van oké, stellig vastelovens open. En laat het zien. En laat het zien. Ja. Post een foto. Ja. We hebben een aantal prijzen die we er tegenaan gooien. Hashtag vastelovensherth. En dan kunnen ze... Dan delen we iets gemeenschappelijks. En dat is precies wat vastelovend is. Dat gemeenschappelijke samen vieren, samen genieten. Dus meedoen aan die wedstrijd allemaal, alle luisteraars. Wordt heel tof. En we gaan ook nog iets doen met het vastelovensherth. Maar dat komt, denk ik, vrijdag naar boete toe. Beginnen we vrijdag mee. Daar beginnen we vrijdag mee, bij het jeugd-LVK. Dat is ook echt heel tof gedaan. En dat gaan we hopelijk ook volgende week in de aanloop naar de vastelovend, als het zich allemaal zo opbouwt en dan mensen steeds meer zin krijgen in die vastelovend, dan zullen ook wel die foto's komen en die filmpjes komen. Hashtag vastelovensherth, we kunnen het niet duk genoeg zeggen. TikTok zien we bijna 55 en we zien met TikTok begonnen. Ja, ik 55, ze zien veel jonger. Maar dan betrekken we ook de dansmariekes en de kinderen in. En dat natuurlijk, we zijn niet degene die het echt heel goed kennen. Maar het is wel iets wat we willen meegeven voor jong en oud. De clichébeurtjes, maar het is wel zo.
Ja, absoluut. Ja, die 10 kinderen die hebben er heel hartelijk om gelachen. Een social media plan. Want wat zien we ook alweer? Ja, Dick Boomer. Ik ja. ben volgens mij X. Ja, Maar ja. Dus die vinden dat heel amusant dat we aan de toffel zitten. En ja, maar wat moet ik nou doen? In een hashtag of een ad? Of moet ik nou... Wie kan ik dat dan delen? En dan zitten die neven. Dan kom maar heen met die telefoon. Foep, en kloor. En dan weet ik het er nog niet. Ik ben al blij dat ik de computer aan kan zetten. Moet ik het zo zeggen. Het Joke is een heel fijn team voor. Dus dat komt helemaal goed. Je kunt ze compleet door de hand geven. Weet je. Wie maakt foto's? Zetten we in een appgroep waar het team van Max dan bij zit. En die verzorgen dit allemaal. Maar wat is dat toch een fijne club. Goed nergens aan te denken. Nergens hoeft ze aan te denken. Goed zo. Ja, aan het vertellen van de boodschap die ze kwijt wil. Dat is onze taak. Aan het samenbrengen van de mensen. Ervoor zorgen dat iedereen een toffe vastelovendheid. Het door ook zien als er verdriet is. Maar vooral veel lol maken. En dit feest waar deze stad zo goed in is. Ja, om dat zo lang mogelijk vol te houden. En Jokers is er ook heel goed in. Ik heb de podcast van de Vos gehoord. Er zag iets heel treffends. En daar ben ik het wel gans met mij eens. Dat Jokers een vereniging is waar de tradities natuurlijk heel belangrijk zien. Maar dat Jokers ook een vereniging is waar de flexibiliteit er is. De flexibiliteit er is om een antwoord te geven op de vraagstukken die er zien in deze moderne tijd. Ja, dat zie je met name bij de commissie van Max, waar met modernere middelen wordt gewerkt. Maar dat zie je ook in de manier waarop Jokers evenementen organiseert. En dat vind ik heel tof en heel volwassen aan de oudste vastelovensvereniging van Nederland. Ik denk een hele mooie om mij af te sluiten. Wil ik ook heel hartelijk danken voor je komst. Dank je wel. Een leuk interview, Ja, gelukkig. Ja. Maarten. Ja, Dank je. top. Fijn dat je er was. Moet ik ook nog heel veel plezier wensen ook in al die dagen die komen gewoon. Het Ja. zal zeker niet de laatste keer zijn dat we ons niet tegengekomen. Was wel de hoesorde goed hangen, hè? Ik kom door de wind. Zo, oké, ja. Ik heb net gehoord dat die ramen niet gaan toegaan. Ik kon even naar mijn collega's. Doe dat zeker. Lukt dat? Absoluut. Oké. Dank je. Je luisterde naar Joekzicht de podcast met het raceplan van 2024. Prins Robert de Nierstaatje dan, Martijn en Max. Dank voor je komst. Dank je. Hartelijk dank. Ik dank.